De gezichtsuitdrukking die er vervolgens op het gezicht verschijnt, dat is echt onbeschrijfelijk. Je ziet de herkenning, je ziet gevoelens. Ja, het is echt heel bijzonder. We houden lichamelijk contact, dus ik hou de hand van mijn vrouw vast. Om haar natuurlijk een beetje te helpen, want het is natuurlijk heel onwennig om misschien het apparaat aan te raken. Daarbij heb ik zelf ook contact op de kredel. En dan komen er geluiden uit, ja. Ik volg Alzheimer Nederland. Zij hadden een stuk gedeeld van de CRDL dat je dus de credo kon winnen. Dan moest je je motivatie insturen waarom jij dacht dat jouw zorginstelling dat wel kon gebruiken. Mijn motivatie is dus vrij persoonlijk. Het gaat over dat mijn vader hier zijn laatste jaren ook heeft doorgebracht. Mijn vader was jong dementerend. Het heeft gewoon zo'n grote impact op iedereen eromheen. Omdat je gewoon op een gegeven moment is het contact ben je kwijt. Iemand die dementeert, die heeft op het laatst geen sociale interactie meer. Dus dat is gewoon heel moeilijk om dan nog contact te maken. Dus ik denk als er zo'n uitkomst kan zijn, zoals de credo, dan moeten we daar gebruik van maken. Dat heb ik ingestuurd en een poos daarna kreeg ik het bericht dat ik het had gewonnen. Je maakt vooral oogcontact zodra je dus bezig bent met de credo. Je ziet, de hele gezichtsuitdrukking verandert en je krijgt een hele andere mimiek op het gezicht, ja. Ik moet eerlijk zeggen dat ik er zelf ook wel een beetje emotioneel van werd. Omdat je gewoon echt pure emoties ziet op het gezicht verschijnen door zo'n simpel geluid eigenlijk. Wat zoveel boven kan brengen. Dat wat je nu misschien niet meer voor je familie kunt doen. Dus voor mijn vader kan ik natuurlijk wel voor iemand anders zijn. Vader of moeder of broer of zus doen. Ja, het voelt heel goed.